maar hij zal voor de aftrap wel op het veld komen. Dit zijn de elf van Lierse. Al-Badawi op het middenveld, Bertone, Ogas en... Al moet gezegd dat die andere doelman, Jarno de Smet, het ook erg goed deed toen hij twee weken terug inviel voor Teunkens. Ja, eerste schot binnen het kader, een goede reactie van Teunkens. En zo een eerste doelpoging gekadreerd. Hij is de man die het gevaar kan brengen voor Waasland-Beveren. Ogas voor een derde keer met de corner. En gaat hij erin? Nee! Vukotic kopt op hier van Waasland-Beveren dichtbij. Ogas met de corner en dan de lange Vukotic. En de bal valt echt op. Ribeiro gaat hij eens proberen. Ribeiro trekt naar binnen. Dan de pas voor Okensi. Baldé met de trap en Teunkens met de redding. Ogas draaien. En dan bal weggetrapt door Swinnen. Werkt die bal in corner. Nog eens kijken naar de kans hier voor Baldé. Corner genomen, de kopbal en die gaat erin. Het is Kenneth Schuurmans die scoort. De score geopend. Het staat 1-0 voor Lierse. Het is geklopt. Hier nog eens kijken. Schuurmans is het toch? Ja, natuurlijk. En zo staat het 1-0. Maasens. Zelf trappen, bijna was daar de 2-0. Teunkens met de poging. Goed aangespeeld door Limbombe. Maasens even wachten. En dan... Limbombe. Zoekt positie voor doel. Jagan. Jagan kijken, overstap. En dan de voorzet, de kopbal. Nee, dit keer redt Jakkers. Hier is het Limbombe die teken doet. Jagan nog eens draaien. En dan is het Trari. Met de beweging. Dat is goed voor Ogas. Ogas. En dan Ribeiro goed leggen en knallen. Maar nog eens proberen. Okensi, nee. Leveren. Hier nog eens Ribeiro. Met links trappen. Buus Jacobsen met de voorzet. Maderner kopt over. Hier nog eens Maderner met de kans op aangeven. Ja, goed voor Hendricks. Zo vlot gaat dat allemaal. Kijk eens. Maar die 1-0 gaat alles veel vlotter en kan ook Jens Naassen scoren. Kijk eens hoe gelukkig hij is. Het is over en out voor Waasland-Beveren. Nog 5 minuten te gaan. Hendricks. En dan Maasens die eerst via het bovenbeen. En dan... de voet de bal tegen zich krijgt. En er... Limbombe. Kijk eens hoe Tartel Lierse hier nog voor de dag komt. En we gaan nog wissels krijgen aan elke kant. Schouterden. Met de mogelijkheid voor Lierse. Chimanga. Bal te ver van de voet en dan met een fout. Geel. Nee, het is meteen rood. Hier nog eens kijken. Chimanga. Die daar op de voet gaat staan van... Het is
is zijn positie eigenlijk de positie van Swinnen. Maar we gaan hem niet meer aan het werk zien. Want Swinnen maakt een einde aan deze wedstrijd.